Het klim wordt weer een klein beetje steiler, wordt weer een klein beetje zwaarder. Dan maken we een klein tikje weerstand bij. Iets verzwaarder. Nou, goeie. Wat ben je iemand van? Wij binnen fitness in je boeten. En spinningles jou hier, bij bewegingscentrum. Ja. Okay. Ja. Binnen Mynet? Nee, binnen Mynet. Dus wij doen alles boeten hier. Ja. Dus wij alles naar boeten sleept. Ja. Hoe gaat het? Ja, gaat best eigenlijk. Ja, ja het just wel eigenlijk. Hè. Iedereen is bezig, dus ja, gaat best eigenlijk. Ja. Hoe is het voor jou als instructeur? Ja, dat is een wennen. Als je in de techniek net goed doet, maar het op afstand wel natuurlijk. We kunnen net ieder meestal onderuit zien of te dichtbij komen. Is dat ook lastig? Dat is soms wel lastig, ja, maar ze snappen het wel natuurlijk. Dus, je moet elke keer alle spullen naar binnen tillen? Eerst alles naar boeten en dan straks weer naar binnen. Ja. Ja. Dus het is even slepen, maar ja. Dus hou jezelf ook wat fitter op. Leuke oplossing, zeg. Ik ben een beetje besadem, hè? Ja. Ja, leuke oplossing dit. Ik kan toch nog een beetje sporten, hè? Ja. Dus. Missen sportschoolhouders. Ja, of ik het mis? Ja, ik mis het wel. Ik hoop eigenlijk wel dat het hier bezoek is. Want zie je hier al die van die lijnen in zadel zet. Maar dat weer dus net zo. Maar dan is het toch wel leuk zo die. En ik wil lekker in de frisse lucht, dus. Langzaam richting het ritme van de muziek. Bepaal je eigen weerstand. Het moet moeite kosten, maar te doen. Hoe gaat het? Ja, goed. Het is heel makkelijk, maar het gaat goed. Ja. We doen niet dat we weer wat wamma hier buiten door. We gaan lang stilzitten. Dus het is heerlijk om de mensen weer even iets smit te houden. En ik zelf ik natuurlijk. Hè. Dus, en doen ze wel hun best? Nou, ik zou zeggen, zeg even naar de kopjes. Volgens mij wordt het aardig werken, hè? Werk het zo mooi zwart. Het is wel pittig. Jawel, hè? Ja. Zelfs buiten? Zelfs buiten, maar het is wel lekker zo. Ja. Ja. Beter als niks? Beter als niks. Beter als thuis op een bank zitten. Het is natuurlijk wel wat behelpen. Ik zei, ik krijg een 15 spinning instructeur, maar dit is voor het eerst zijn de boerenloftje. Het is wel wat leuk. Ja, absoluut. Ondertussen fietsen wij lekker door, mensen. Nou, ik rond wel heel soortje. Gewoon rennen. Maar net spinnen en dan zit er toch een instructeur voor die. En die zweept die tijd wat meer op. Nou mut. Ja, nou moet wel. En daar komt hij aan, mensen. Voor de derde keer. Bovenlichaam helemaal stil. Ja. Kom maar. Hou vast. Nog 8. Wat een uitkomst dit. Ja. Ja, want toch is, ja, wat doet het? Ja, rondje fietsen op een racefiets, een stukje hardlopen. Maar daar blijft het dan wel bij. Dus een stukje krachttraining is ook wel heel prettig. In deze tijden helemaal. Want dan ben je toch van het sporten? Ja, hou ik wel van. Heb ik wel echt nodig om een beetje goed en vrolijk de dag door te komen. Ja. Normaal 4 keer denk ik in de week. En nou moest reserveren, want mij natuurlijk net een hele hoop mensen hier komen. Dus dan doe ik soms eens mij bij een groepsles of zaallos fitnessen. En dan samen met mijn heid. Ja, zo motiveren we elkaar een beetje. Ja. Hij heeft ik wel even nodig. Ja, en toen we dus net in de koerde sporten wie ik zie personal trainer, dus we motiveren elkaar wel. Dat is wel handig zo. Ja, dan ben je toch de baas een beetje? Ja, wil jij? Ja, een beetje ompakken, hè? Ja, Heid. Moet je over het aanpakken? Dit is wel een manager in de dop, zeg maar. Jawel, hè? Ja. Maar heeft ze dat van Heid? Nee, het is van hem. Ik ben zuurtjes in gezin. Ja. Nee hoor. Ja. Maar wel even, wel goed bezig nou even, toch? Ja, we doen het best. Het is leuk, we hebben even onder de mensen, hè? Ja. Ja, net voor informatie is je best. Moet je ook in ooit wel naar een sportschool? Ja, ik werk hier bij een Elstenden. En dan, dan kun je tussendoor. En dan anders hebben we hier noordelijk sporten. Dus op die manier ben we hier lid worden. En wij hopelijk hielden we achter elkaar aan, hoeven het maar niet een keer te maken. En dan gaat het dan. Eigenlijk blijven we dan net met beet pakken. Nee. Stil het zak goed op? Ja, het is goed diep voor de camera. 16, 3, 2, 1, zitten versnellen.